gekregen. Op eBay kocht hij een helikopter. Toen nemen ze een dikke turbinemotor erin. Hij ging met zijn kronuiten samen zitten. Hij zegt, we gaan er wat van maken. Het moet kunnen op een motor. We hebben die motor net bekeken. Ik zeg tegen hem, er zitten 2 nagelbrommers op. Heb je goed gezien, zegt hij. Ik zeg, dat kan toch niet? Hij zegt, nee, dat kan je niet kopen. Dat is ook niet standaard. Maar met de motor moet je wel eentje links, eentje rechts hebben. Dat is bij die quad normaal gaan rijden. Anders trekt alles zo scheef en krom. We moesten er 2 hebben. Ik heb ze maar zelf gemaakt. Kijk, zo werken deze mannen. Die gaan gewoon zitten, die gaan denken, die gaan tekenen. En die gaan gewoon beginnen aan zo'n project. En het lukt deze mensen ook nog om zo'n motor helemaal klaar te maken. Ze rijden wedstrijden mee in de quad normaal. Als een van de weinigen met een jet engine, met een turbinemotor. En hij rijdt er vele shows mee. Als sensatie, als actie. Als die motor op 100% volle toeren draait, draait hij 3.500 pk, mensen. 3.500 pk. Hij draait 40.000 toeren per minuut. Ongelooflijk lawaai. We hebben vanmiddag gemeten 137 decibel. Dat is hetzelfde lawaai als een straaljager die opstijgt. En dat gebeurt allemaal hier gewoon in de straten van Assen, vrienden. Hij maakt zich klaar, hij heeft de kerosine bijgevuld. Hij heeft 70 liter kerosine bij zich. En dan is hij ook zo'n beetje nodig om van het begin naar het eind te komen. Hij gaat hier geen wedstrijd neerzetten. Simpelweg omdat het publiek hier kort aan de kant staat. Het is maar zo'n klein stukje. Dat zal echt te gevaarlijk worden. En vanmiddag de proef draaien. Hebben we even een beetje gas gegeven met die motor. En de brandweer stond erbij en die zegt, we gaan hier niet uitkomen. Het gaat echt niet goed komen. Die heeft dat zelf ook. En hij zegt, te smal hier, te klein hier. En hij zegt, als ik hem stad en vol gas geef, en dan al die pk's wordt, dan moet die navelbrander aan. Als die navelbrander aanzet, dan komt daar een vuurzee achteraan. Een vuurbal van 10 meter doorsnee. Nou kijk maar om je heen, die ruimte hebben wij hier helaas in. Daaraan zegt hij ook nog, die ramen die hier allemaal zitten. Die ramen die houden het niet, die gaan knallen. Die afstand is te klein. We zijn weer bereid gedaan. Wat moeten we doen? Zullen we die jetpack in de auto zetten? Nou ja, dat is niet echt een optie. De brandweer gaat ook niet echt zo operatief. Nou zegt Gert, ik kan hem wel op ietsjes minder zetten. Als ik hem wel op 60% van het vermogen draai. En ik geef een demonstratie weg. Dus wel het lawaai, wel het vuur, wel de stuwkracht. Dan gaan we het gewoon proberen met z'n allen. De brandweer zegt, ja, dat lijkt me goed kan. We willen ook wel een beetje actie inzetten als ze natuurlijk. Zo hebben we een proefrun gedraaid vanmiddag. En we hebben inmiddels 3 shows gehad. En die gingen volledig goed. Maar ik moet er wel bij zeggen, als die motor gestart wordt, je hoort donderslagen, explosies, echt hele harde knallen. Dat hoort erbij, dat is de navelbrander die ontstoken wordt. Mochten er nog kleine kinderen wakker zijn hier, zorg dat je ze goed begeleidt. Mocht je huisdieren bij je hebben, hou die heel goed vast. We kunnen hier geen ongelukken krijgen. Dat mag echt niet gebeuren tijdens deze nacht van Assen. Wees voorbereid op een helslawaai, een gedonder, een vuurzee. Hij gaat stapvoets van het begin naar het einde draaien, anders zou het nooit goed gaan. Maar tijdens dat kleine ritje van A naar B gaat hij wel die navelbrander meerdere kalen aanzetten. Ontsteken. Dat is een explosie, een knal, gevolgd door een vuurzee. Mocht je hier een beetje vooraan staan, dan zal je merken dat die wind en die druk verschrikkelijk hard is. Zorg dat je je vingers in je oren doet en zorg dat je je ogen een beetje dicht houdt. Want die lucht van verbrande kerosine brandt in je ogen. Het is eigenlijk voor een levensgevaarlijk spel wat we hier gaan neerzetten voor jullie vrienden. Dus sta je een beetje vooraan, hou er dan rekening mee dat je je ogen en je oren dicht houdt. Want die luchtdruk die die motor produceert is echt enorm. Inmiddels heeft Gert Haberman, de rijder van deze motor, zijn pak aangetrokken. Hij is begonnen met zijn voorbereidingen. Hij heeft een helm op, kijk er maar eens goed naar. Zelf die helm heeft hij zelf moeten ontwerpen. Waarom? Het is een combinatie van een valhelm voor een motor en een gasmasker. De gasmasker is hier nodig vanwege al die benzinedampen die er vanaf komen. Voor jullie is het redelijk veilig als je er continu elke week op zit.
is het dat niet meer. Dus hij heeft daar luchtverfrissers in zitten in zijn helm om maar te zorgen dat hij op adem blijft. Dan die turbinemotor, die kan je niet meer starten met een gewone startmotor. Dat weet ik niet meer, die maakt niet genoeg toeren. De turbinemotor die moet luchtdruk hebben, die moet op toeren gebracht worden. Daarvoor heeft hij zelf een generator ontworpen en gemaakt. Die staat er inmiddels naast. Dus een generator, er zit een hele kleine startmotor op met een hele kleine turbine. Ook zelf ontworpen. Die kleine turbine die wordt aan de hoofdmotor gekoppeld. En die generator die gaat dus die hoofdmotor op toeren brengen. Op het moment dat hij in zijn display kan zien dat hij genoeg toer heeft, genoeg druk heeft om eigen krachten te kunnen draaien, krijgt hij een seintje. Een seintje geeft hij door aan de monteur. Op dat moment koppelt de monteur de generator eraf. En dan draait die motor alleen op volle toeren. Hij kan hem doortrekken tot 40.000 toeren per minuut. Maar hij zal hem iets lager laten zakken, maar hij zal wel die vuurzee erachteraan laten gaan. Dus mocht je hier aan deze kant staan, hou er rekening mee dat het heel erg warm kan worden, dat het heel erg kan gaan stinken en dat je ogen gaan branden. Net stond ik er even achter, ik dacht dat ik ook heel wat gewend was. Ik heb een kwartiertje mijn ogen lopen uitspoelen net. Dus echt waar, het is geen onzin. Zorg dat je je ogen een beetje bedekt. Hij zit er inmiddels klaar voor. Hij zit op zijn motor en de generator